in Griensveen. Laten we dan links, wauw, moest door eens kijken. Zo. Kan ik oversteken? Ja. En ook achterom, hè, Rudy. Dit is Kabouter Heaven. En de laatste keer dat we in Griensveen waren, toen hoorde dit er nog niet. Of ik moet echt ernstige afwijkingen, nee, dit ondersteunt mijn verhaal. Ja, hè? En, ja, hierneven of één deur verder. Een man met een brummerke toen. En dat was ook ja, wie noemt ze dat? De peelgids van Griensveen, Gebbel, was dat. En dan had je op de frietkrom gehad hij in de deur. Hard drukken. Stiet heen. Heb vanmorgen nog gedaan. Hard drukken. Kijk. Goeiedag. Nee, die kwamen. Oh, sorry. Goeiedag. Die kwamen niet. Wat zegt u? Die kwamen niet op afspraak. Nee, wij. Ja. Wij komen nooit op afspraak. Nee, dat blijkt. Anders had u misschien wel een andere broek aangetrokken. Nou, dat had ik nog niet zelf gevonden, die broek, maar wel de druk hebben op mij. Maar dat geeft niks. Heeft u misschien 10 minuutjes? Ja, dat maak ik, want jullie doen maar 12 minuten. Nou, Toch? Ja, ik ken jullie programma. Oh, u weet van de hoed en de rand. Nou, van de hoed en de rand, dat weet ik niet. Wel van jullie programma. We zeiden net tegen elkaar, de laatste keer dat wij hier Zijn jullie waren, bij Wien van Mulkom geweest? Ja, bij Wien. Eén huis verder. 1 huis verder, Ja. waar dat rode autootje Ja. staat, met zijn Ja. brommertje. Ja. Ja. Ja, dus heb ik Ook, jullie een ook keer wel gezien. bekend als Gebbel. Ja, zo zijn jullie toen geweest. En toen wij zeiden net ook tegen elkaar, toen we bij Wien waren, Toen zagen er zo nog niet uit. wat is hier gebeurd? Toen stonden de kabouters nog allemaal achter. Ja, nog En- steeds. En, nou, er staan er nou een heleboel ook aan de verkant. Maar hoeveel jaar is dat geleden? Ja. 3 jaar, 4 jaar, 5? In die buurt in ieder geval. Ja, in die buurt. In die Ja. buurt. En toen had ik wel kabouters, maar niet zoveel. En niet allemaal in de tuin. Maar wij wonen hier omdat ik ziek ben. Ik ben hartpatiënt, ik heb 5 keer een hartinfarct gehad. Dus ik moet me bezighouden met hobby's. Maar ik ben een busy man, dus ik kan niks doen. Dus ik ben begonnen met hout hakken. En toen kreeg ik slijmbeurzensteking, dus toen moest ik al heel gauw me ophouden. En toen zei mevrouw, ga dan kabouters verven. Dus toen ben ik kabouters gaan verven en daar werden er steeds meer. En op een gegeven moment kwam het ook een beetje hier. En nu heb ik pensioen en dan heb ik gezegd, doen we eerst de tuin opknappen. Dus hij is 2 weken geleden afgemaakt. Dus sinds 2 weken Is dit pas zo? is dit Nou. zo hier. En dan staan wij voor de Dan deur. staan jullie voor de deur. U kunt mij op mijn blauwe ogen geloven. Er is geen tip binnengekomen, niemand heeft gebeld. Maar wij dachten van, ja, we waren eigenlijk een beetje iets blauwe hinein gereden ook. En toen zaten we op een gegeven moment in Helenaveen. En toen dachten wij van, nou zitten we toch in de verkeerde provincie. En toen zei ik van, nou ja, als we doorrijden komen we in Griensveen uit. Dus Ja. daar zijn we ook al even niet meer geweest. En dan rij je hier langs en dan denk je bij jezelf... Ongelooflijk. Ja. En het Maar leuke- is het een hobby waar u, want uw vrouw zei van, ja, ga kabouters verven. Ja. Mijn vrouw die heeft altijd poppen verzameld en daar hadden wij meer dan 1000 poppen van. Allerlei soorten, voordat wij hier kwamen wonen. Maar mijn vrouw kreeg MS, dus op een gegeven moment zei we moeten kleiner, we moeten indimmen. En toen zei ze, ja, maar waar moet ik ermee? En toen zijn die naar het museum in Langenboom gegaan. Dus die staan opgesteld in het museum, Langeboom is in, bij Uden. bij Uden. Ja. Dus hier dichterbij was geen één museum het wilde hebben. En toen zijn die poppen, ja, bijna 1000 stuk, staan er nou in het museum en een paar hebben we nog binnen. Is dat een poppenmuseum? Nee, die man die heeft van alles. Die heeft een hele grote loodsen, van hier Ja. tot het kanaal. Ja. En in die loods zitten allemaal zijvakken en in elk vak zit een onderwerp. En een van die onderwerpen is nou poppen. Maar hij heeft ook, geen kabouters, maar bromfietsen, fietsen, accordeons,
alles op het gebied van tractoren. Klinkt als Peter van de Boortoren. Nee, Ja, die hebben we ook al een keer een onderweg gehad. Ja, maar die is in Brabant, hè? Ja, ja. Langeboom is Brabant, dus Ja, dat is niet, ja, jullie, ja. niet jullie streek. Nee, dat is niet onze streek. Nee. Maar dan hebben jullie het wel voor de kiezer gehad met z'n tweetjes. Dat hebben we ook. Dus toen ik mijn 4 hartenvark kreeg, toen zeiden we, nou moeten we indimmen. En toen zijn we verhuisd naar dit huis. En toen hadden we ons huis te koop staan, 8 jaar geleden in de crisistijd. Het is 8 jaar te koop gestaan. Dus Nee. we waren heel blij dat we het uiteindelijk zonder schuld hebben kunnen verkopen. En toen zeiden we, toen ik met pensioen ging, nou gaan we het eindelijk eens een beetje opknappen. En dat andere huis, dat vorige huis, was dat ook in Griensveen? Nee, in Amerika. In Amerika? Oost-Amerika. Oh, u heeft heel nadrukkelijk de grenzen opgezocht dan. Ja, Want, ik ben een Brabander, maar dat kunnen we wel horen, hè? ja, En ik hou mijn dialect gewoon vast, dat heb ik mijn hele leven gedaan. heel goed. En hier spreken alle mensen. Mensen vinden Griensveen hoort ook bij Brabant, vind ik niet, maar mij maakt het niet uit. Maar mijn vrouw is een Limburgse, dus wij zijn van alle markten thuis. Waar liggen haar roots? Tegelen, Ah, oké. dat is oorspronkelijk uit Tegelen. Maar die is al zo lang verbrabanst, die spreekt nou bijna mijn dialect. Oké. En hoe lang kennen jullie elkaar dan? 43 jaar, bijna 44. Lief en leed gedeeld. Nou ja, als je allebei een broze gezondheid hebt, inmiddels ook, Ja, dan ben je blij dat je elkaar nog hebt, denk ik. daar zijn we heel blij om. We tellen elke dag. En we zijn nog net zo verliefd als 43 jaar geleden. Nee. We wilden nog meer. Ja, niet Ja? nee zeggen. Ja. Is dat zo'n verliefdheid van dat als je eens een keer een nachtje apart moet slapen, om wat voor reden Maar dan ga ik ook? naar huis? Ik ben op cursus geweest toen ik nog werkte, Ja. in jongere jaren. En dan bleef het hele bedrijf dan ergens slapen. En dan om 12 uur dan gingen ze uit de kroeg naar huis, naar bed. En dan sloop ik weg, ging ik naar huis. En 's morgens om 6 uur was ik weer terug, zat ik weer mee aan de ontbijttafel. Ja. Ik heb nooit op een ander geslapen. Behalve als ik in het ziekenhuis lig. En dan moet ik ook meteen vreemd, dan krijg ik ook nog een andere vrouw naast me. Oh, Dus ja. dat is dan een drama. Ja. Als ik in het ziekenhuis lig. Dat zou een hele leuke vrouw kunnen zijn natuurlijk, hè? Dus geen leukere. Er is geen leukere. Moet ik ze roepen? Nou, ik twijfel of ze wil komen. Nou ja, roep. Oh, wacht. Dan moet u zelf hard drukken. Ja, ik moet hard drukken. Is ze nog mobiel? Het is Ondanks haar mobiel. ziekte, ja? Jawel, sloom. Sloom. Rustig aan. Heel rustig aan. Maar u ook. Ik ook. Rustig aan. Probeer ik, maar dat zit niet in mijn aard. Nee, dat had u net al gezegd. U bent een bezig bijtje. Ja. Ja. Maar toch ziet er... Nee, hè? Maar daar is mijn dilemma ook. U ziet Ik er heb super uit. 5 keer een hartinfarct gehad en als ik dan in het ziekenhuis kwam van ik ben niet in orde, word ik naar huis gestuurd. Dus de tweede keer zei ik van ik ga niet meer naar het ziekenhuis, want ik word toch naar huis gestuurd. Dus, maar uiteindelijk moet het. Ik ben ook 5 keer gedokterd. Ik heb 8 stents. Dus ik ben een man van 8 miljoen. Zijn die zo duur? Dat weet ik niet. Hoef je niet zelf te betalen. Ja, wat fijn dat u er toch nog... Maar ze komt niet. Nee, ja, misschien denkt u Ja, dat... die is boven, die denkt Oh. natuurlijk van Jean is beneden. Hey, maar... Zullen we eventjes kijken waar we echt hebben? Ja. Want mensen zeggen wel eens van, we hebben jullie mooie kabouters en dan zeg ik altijd, jullie hebben niks gezien. Ja, nee, graag. Gaat u voor. Hé, maar is dit trouwens ook de ophaalbrug van Griensveen? Nee, Nee. nee, Moet u Nee. dat ook niet voorstellen? nee. Nee, die moest ik een keer meenemen. Ik koop heel vaak van Vlooienmarkt, want het mag niet te veel kosten, die hobby. En er was een keer iemand die zei van, ja, moet je alles meenemen, die brug ook. Ja, oké, nemen we die ook mee. Maar in principe, Dit is toch vrij bekend, of niet? dat weet ik niet. Dat stelletje. Dat zegt mij niks. Dat hebben wij al, ik denk 20 jaar. En dat was eerst wit. En dus geleidelijk aan toen ik hier aan kleuren begon, kreeg het ook een kleur. Is uw wederhelft ook blond? Ja. Ja, kijk nou. Ja. Verklaart een hoop. Dit is het. Oh, wacht. Ik kon toen nog niet zo goed beeld houden, maar zo, het was echt Mathilde Willink. Zo die haren zo met een grote pluim bovenop het hoofd altijd. Mathilde Willink. Dat leek Is wel. uw vrouw een opvallende verschijning dan? Qua uiterlijk? Toen wel, ja. Toen we nog wel jonger waren. In de jaren 70? Ja, 70, 80. 70, 80? Ja, dat was ook de tijd van...
Zal niet... Ja, die is weggekropen. Nee, dat is er niet. Of Ja, gedoken. die is boven. Jean en José, dat Ja. zijn jullie. Daar zijn wij dus. Kijk, het staat hier achterop. Ja. Ja, dat zie je niet, hè, Rudy? Wil je je zee even roepen? Ja, doe ik. Je kunt hier niet alles tegelijk zien hoor. Nou, als we het dan over beeldhouwen hebben, deze heb ik zelf gemaakt. Ja. Die had ik van beton toen we in Amerika woonden, maar die iemand meegenomen. Dus zei ik, nou die kon Oh, ik leuk. niet zelf maken, doe ik dat. Dus heb ik hem zelf nagemaakt, dus die is van hout. En dat is Jan de Wind. Nou ja, die zijn dus van beton, die hebben we ooit gekocht. Er zijn er 4 elementen. Ja, we hebben maar 12 minuten hè. Jullie knippen toch nooit in het programma? Ja, u weet dat onderhand beter dan ik. Ja. Maar dat is dus... Wacht even, is dat dat- dan water? Dat is het water, Water? dat is de wind, Wind. dat is het vuur, Vuur? en dat is de aarde. Waar? Dit. Heeft u die zelf gemaakt? Nee. Die is van beton. Ik heb alleen die ene gemaakt, die grote. Ja, en dan die houtwerken, die heb ik dan gemaakt. En deze. En zoiets, ja, van stukjes uit de peel, hè. Blijft de peel nog een klein beetje intact. Maar dat heeft u niet zo gevonden, denk ik, hè? Niet precies zo. Maar die gaatjes heeft u er zelf Ja. in gemaakt? Ja. En hij moet eigenlijk weer opnieuw opgeschuurd worden, want er hangt dan verlichting achter. En de Gouden Leeuw? Erfstukje hebben we ooit gekregen toen we in Amerika woonden. Toen hadden we een heel groot huis. Er stonden er 3. Er was ook iemand die er 2 nodig had. En er bleef er eentje over, dus zei ik, dan nemen we die ook mee naar Greensveen. Was die toen ook over goud? Nee, het was niet goud. Oh. Maar ze namen hem toch mee. En als ik die kroontjes zie, dan staat de Gouden Koets hier binnen. Ja, Ja, daar zijn we heel zuinig op. oké. Dat is onze laatste auto.